Dit is Nederland 3, de VPRO, met Roerend Goed. It's so crazy. I'm gonna make this ever since I was a little girl. Yeah, man, that boy, I can see it. Goedenavond. Vanavond twee langere onderwerpen in Roerend Goed en aan het eind van het programma aandacht voor een bijzonder filmpje uit Sarajevo. IJsbrand van Velen ging in Basel op zoek naar de zin van geëngageerde kunst in een deftig museum. Maar nu eerst de fotograaf Karel de Keizer. Dat is een Belgische fotograaf en hij is 4 jaar aspirantlid van Magnum. En Magnum is het belangrijkste fotopersbureau ter wereld. Als je daarbij hoort, dan gaan alle deuren voor je open en dan worden je foto's wereldwijd gedistribueerd. Volgende maand wordt in Londen beslist of Karel de Keizer toegelaten wordt als lid. Alexander Oei volgde voor ons Karel de Keizer in Krakau in Polen. En daar was hij op zoek naar onderwerpen die het oude en het nieuwe Oostblok in zich verenigen. Bijvoorbeeld het geloof dat na de val van de muur in Polen sterker beleefd wordt dan ooit. Jeff Waldup, wat een Amerikaanse kunstenaar met fotografie bezig is, die onceneert die hele alledaagse gebeurtenis bijvoorbeeld. Die heeft 10 acteurs en dan laat hij gewoon iemand struikelen over een clochard of zo op Fifth Avenue. Dat doe ik dus niet. Ik probeer diezelfde zaken min of meer te vinden, maar dan wel met echte mensen in een echte situatie. Wat is het idee achter het project waar je nu mee bezig bent? Wel, het is vrij simpel eigenlijk. Het zijn de veranderingen, het nieuwe van Oost-Europa, dus de nieuwe economie en alles wat daarbij komt kijken. En dan ook het oude, dus de waarde van voor het communisme. De religie die terug heel sterk aanwezig is, die altijd sterk geweest is, maar gewoon die nu weer officieel toegelaten. En dan ook het nationalisme, de oude helden, het verleden dat terug uit de kast wordt gehaald en terug wordt gebruikt in politiek en economie en zo. Je ziet nu zelfs in commercials op tv worden nu oude helden gebruikt om een bier te adverteren bijvoorbeeld. Dus eigenlijk een beetje doen net of er geen communisme is geweest. Dus het ideale zou zijn om telkens beelden te hebben of situaties waar die drie dingen zich zo een beetje verstrengelen zo, of in strijd zijn met. Maar dat moet je vinden. Zo'n plein midden in Nova Huta. Daar zijn ze een nieuwe kerk aan het bouwen. Het is echt midden in die wijk, dat woud van flats en zo. Mm-hmm. Dus het kan nog net door met het weer, dus misschien is er iets aan de hand. Thank you.
je naar een foto kijkt of een beeld, ik zit altijd ergens tussen documentaire, reportagefotografie en meer kunstfotografie, laten we zeggen. Dus zogezegd geonsceneerde fotografie. Voor mij is het mooiste als je ergens ziet in een beeld dat het niet echt lijkt, dat het precies geonsceneerd is. Dat het een klein theaterstukje is dat opgevoerd wordt en waardoor je bijna denkt dat daar acteurs bezig zijn. En als je dan tegelijkertijd weet dat het dus gewoon realiteit is, dan geeft dat altijd een mooi effect. Ja. Het is niet de bedoeling om een boek te maken om bijvoorbeeld over Midden-Europa. Dit is nu Midden-Europa. Dit zijn 10 zeer typische beelden voor Polen of Tsjechië of Slowakije. Dat is helemaal niet de bedoeling. Dus het is wel een zeer subjectieve benadering. Maar tegelijkertijd gaat het wel over een onderwerp. Ik werk heel vaak met veel elementen in een beeld. En die kun je eigenlijk niet allemaal tegelijkertijd volgen. Dus je kunt naar 2, 3 gegevens in een bepaalde kadrage tegelijkertijd kijken ongeveer. Als iemand aan zijn oor krabt of iemand zit naar een schilderij te kijken of nog iemand anders zit een krant te lezen of zo. Die 3 dingen kun je min of meer volgen ergens. Komen daar nog zaken bij, dan kun je dat niet echt meer volgen. En dan ben je een beetje op intuïtie, moet je daarop afgaan. En dat is ergens een aanvoelen van, kijk, nu zit het ongeveer goed. Vaak is het ook heel simpel. Bon, je hebt een aantal elementen die samenkomen, die puur symbolisch ergens voor staan en dan maak je een foto. Maar als het puur om handelingen of emoties, uitdrukkingen gaat, dan moet je het een beetje aanvoelen ergens. Tussen die twee was niet ideaal, volgens mijn standpunt ook. Je had die vrouw die aan het knielen was en aan het bidden was met de Bijbel in de hand en dan het jongetje die met een soort takje aan het slingeren was. En ja, ik was eigenlijk een beetje aan het wachten tot die verhouding tussen die moeder en dat kind perfect was en zo. Dat precies leek of dat die jongen eigenlijk zijn moeder een beetje aan het bekeren was ergens iets deed dat daar een soort spanning zou door ontstaan. En dat gebeurde niet volgens mij. Ondanks het feit dat die twee elementen wel mogelijkerwijs een mooi beeld hadden kunnen opleveren. Maar als dat dan echt net niet gebeurt, dan kan ik dat beeld wellicht toch niet gebruiken. Meestal heb ik het beeld al gezien voor ik het gemaakt heb. Dus je ziet een aantal mensen samen zitten of iets. Een aantal mensen samen iets doen of zo. Ten opzichte van een achtergrond of een decor. En dan ofwel wacht je tot er nog iets gebeurt of zo. Of nog een aanvullend element op de prop komt. Maar meestal heb ik het vrij snel gezien. En dan neem ik een foto. Ook omdat, je hebt gezien, ik werk met een flits, dus een heel zware flits. Dus een krachtige flits, omdat ik met groot beeld werk. Dus een groot formaat van negatief. Dus dat vereist veel licht, maar dat geeft ook veel detaillering. Dus dan kan ik zowel voorgrond en achtergrond mooi scherp krijgen. Zo zijn alle details belangrijk in het beeld. Dus die kunnen een rol spelen in het beeld. Maar dat vergt dus een serieuze tussenkomst.
En dat zie je ook. Dus vaak heb je maar één of twee kansen op zo'n moment. Je ziet iets en je maakt een foto. Meestal vraag je geen toestemming, omdat hij dan vaak de situatie verknapt. Maar dat moet heel snel gebeuren, omdat zoiets iets subtiels, iets kleins is vaak. En dat is vlug voorbij. Vraag je mensen wel eens iets te doen? Nee, nooit. Dat doe ik niet. Het lijkt wel soms zo dat je denkt, bon, heeft die vlag daar geplaatst of dat kruis daar gehangen? Nee, dat doe ik echt niet. Wat je wel hebt, en dat is eigenlijk ook wel een vorm van inmenging of onscenering, dat is dus gewoon door puur aanwezigheid. Vaak ga ik mij tussen een groep mensen begeven, mengen. En daardoor ontstaat een soort spanning die er misschien niet zou geweest zijn als je daar niet als fotograaf aanwezig was. En soms doe ik dat misschien ook wel eens bewust. Dat je vindt, die mensen staan niet echt op de goede plaats. Dan ga je gewoon bij gaan staan en dan hoop je gewoon dat ze... Dat ze een stukje opschuiven. Dat ze een stukje opschuiven of zo. Of dat er iets gebeurt of zo. Maar dan zijn meestal alle onderdelen al aanwezig van een bepaalde situatie. Dus je zoet dat, kon preservatief, dat is je zoet dat. Kom dan, preservatief. Nee, leg je daar. Nee, collega. So where's the fight? No fight. In het beste geval wil ik ergens bewijzen dat ik in staat ben om een aantal dingen vast te leggen en te combineren en ergens een eigen wereld proberen te creëren. Maar ik neem niet echt een standpunt in over Midden-Europa. Bon, je ziet het wel aan de foto's soms. Hè. Bon, je kunt ofwel ironiserend te werk gaan over bepaalde onderwerpen, zowel over die nieuwe jonge maffia of over de religie of zo. En je kunt ook heel verheerlijkend werken. Of heel documentair. En daartussen werk ik eigenlijk een beetje. En soms krijg je de indruk, hier heeft hij kritiek op iets. Of hier wil hij wel iets moois toch weergeven en ook duidelijk maken. Maar dan ook weer niet. Ik hou van dubbele bodems. Van zaken die niet zo heel duidelijk zijn. Omdat ik het eigenlijk ook niet zo goed weet wat er gebeurt en die onderwerpen die zijn zo algemeen, dus dat je, mag ik wel zeker geen stellingen verdedigen. Swoje myśli są zgodne z myślami Pana Jezusa. Czy to pragnienie, któremu się poddałam, podoba się Panu Jezusowi? Ojciec Święty, ten pielgrzym z tych dróżek kalwaryjskich zwraca uwagę na to, jak bardzo zagrożona jest prawda we współczesnym świecie. Ojciec Święty podkreśla następnie, że dzisiaj tak bardzo podkreśla się znaczenie wolności, że stawia się wolność przed prawdą. Jestem wolny, a więc nie muszę przestrzegać Bożych przykazań. Wiele czasopism, które dziś
w milionowych nakładach się rozchodzą w Polsce. Taką wolność propagują. Dzisiaj próbuje się wmawiać człowiekowi, że jego sumienie jest najwyższą instancją. Ale nasze sumienie będące wrodzonym głosem Boga. Vroeger had je min of meer zo die humanitaire fotografie. De glorieperiode van Time Life en zo, die tijdschriften. Dus die verheerlijkten meestal de werkelijkheid of die stelden de mensheid in een mooie positie. Maar dat doe ik dus niet meer. Ik stel dat meestal wel in vraag. En vaak is het ook vrij kritisch, maar dan kritisch-esthetisch. Ik ga niet zomaar een puur kritisch beeld maken als het ook niet esthetisch iets te vertellen heeft. Het is niet zomaar gaan schoppen of zo. Mm-hmm. Maar het is wel een nieuwe tendens de laatste 10 jaar, en daar hoor ik eigenlijk ook wel bij, om die zaken in vraag te stellen, om meer subjectief te gaan werken. Omdat we worden zo overspoeld door zogezegde realiteit op tv, het krant, tijdschriften, dat het toch allemaal zo relatief is. En zeker nu, het verandert om de minuut praktisch. Dus daar wil ik dus niet aan meedoen, en die wereld ligt mij ook niet. En dat is ook vaak niet objectief, die wereld. A lot of people have lost their jobs because of the closures. Is it worth it to have cleaner air? Wiele ludzi straciło pracę z powodu zamykania tych fabryk. Uważa pan, że jest to warte jednak tego ryzyka, żeby mieć czystsze powietrze? Dla niektórych jest warte, po prostu dla tych, którzy chcą świeżym powietrzem oddychać, a ci, którzy pracę po prostu stracili, to na pewno gorzej jest. Is he, did he work in any of those factories? Has he felt any health problems related to the air? Czy pan pracował w którejś z tych fabryk? W Hucie pracowałem. Teraz zajmuję się transportem. A miał pan jakieś problemy zdrowotne związane z zanieczyszczeniem? No, raczej nie, byłem młody, zdrowy, nie szkodziło. Ale to już nie pracuje w Hucie, to już więcej jak 10 lat, od 87 roku pracowałem. Okay. I don't know. And to move on? Sure, I couldn't hear any of it, so take your time. Okay. Dziękuję. Dziękuję. Pani też powie. Oh, yes. Just put my mark. Proszę. CNN. Die foto's van Gauding, een aantal mensen staan er niet al te best op soms. Wordt een beetje belachelijk gemaakt. Maar een aantal van die foto's heb ik dus ook getoond aan mensen in Amerika. En ik heb ook reacties gekregen van mensen die foto's gezien hebben in dat boek. En die reageren daar heel anders op. Die zien dat niet zo. Die vinden dat ze er heel mooi op staan. Die doorzien de ironie niet? Die doorzien het niet, nee. Dat maak ik heel vaak mee. Mensen die het gewoon mooi vinden, die echt die dubbele bodems niet zien. En dat vind ik vaak het mooie eraan ook, dat je een aantal foto's zijn bijna gebruikt geweest voor propagandadoeleinden voor die secten op. En dat is natuurlijk wel gevaarlijk. En dat is iets waar ik mij ergens wel op glad ijs begeef. Dat ik probeer vaak ook de ironie te zoeken in de verheerlijking. Dat is iets wat later kan verkeerd gebruikt worden. Bijvoorbeeld tijdens Homo Sovieticus heb ik bewust beelden gemaakt die ergens zouden kunnen gebruikt worden als propaganda voor het communisme. Maar dat heeft dan een dubbele ironie eigenlijk. Mm-hmm. En foto's die eigenlijk in de Pravda zouden kunnen gestaan hebben, die heroïek van die helden, die soldaten van het communisme, eigenlijk heel mooi weergeeft, misschien soms beter dan ze het zelf ooit gekund hebben. En als de Pravda zou vragen om een foto van jou?
Zou je daar toestemming voor geven? Wel, als ik de tekst, de onderschrift, de titel en zo zou ook mogen mee bepalen, of eventueel een soort vetorecht hebben op die tekst, dan zou ik dat wel doen. Dan vind ik dat heel plezant. Want dat is al vaker gebeurd dat uiteindelijk foto's van mij gebruikt geweest zijn op plaatsen gehangen of gepubliceerd, die uiteindelijk de instantie zelf of het orgaan zelf eigenlijk bekritiseren. Als ik vind dat het echt smeerlappen zijn, dan probeer ik dat ook in die beelden weer te geven. Ik vind als zo'n een preacher of zo echt mensen oplicht en hele families vernietigt, dan vind ik dat ik ook het recht mag hebben om die eventjes behoorlijk op zijn plaats te zetten. Word je daar cynisch op? Soms wel, hè. Ja. Jammer genoeg. En daar probeer ik echt aan te werken. Ik ben nu echt al 3-4 jaar bezig mezelf wijs te maken. Je moet echt weer eens iets heel positiefs doen. Het is een onderwerp nemen waar je echt alleen maar positief kunt tegenover staan. Maar het lukt mij voorlopig niet. Ik denk ergens, maar het zit nu met Midden-Europa wel weer in een mooie richting. Ik probeer het wel weer te combineren. En dat is voor mij al een mooie stap. Werk van Karel de Keizer is vanaf 18 mei te zien in de Hogeschool in Den Haag. In de Kunsthalle van Basel is op dit moment een tentoonstelling te zien met als titel Weltmoraal. En dat is een tentoonstelling over het engagement van de kunstenaar. Steeds vaker kiezen kunstenaars zaken als aids, oorlog en racisme tot onderwerp van hun werk. En in de beeldende kunst is door die toenemende aandacht voor de wereld om ons heen de vraag ontstaan of deze geëngageerde kunst wel in het museum thuis hoort. Of het in die vaak deftige ambiance wel het juiste publiek bereikt. We spraken hierover met de samensteller van de tentoonstelling in Basel, Thomas Kellijn, en met de Nederlandse kunst.